2022, wat moet het worden? Ja, weer een drokkie, je denk. Ja. Hoe vaak speel je met hier net gemiddeld? Dat is wel haast 150 keer of zo. Ongelooflijk. Ja, nou ja, het is dus uw werk, dus we zijn er blij mee. Ja. Maar goed, de optredens moet komen, er moet vregen worden. Het ontstaat net vanzelf. Nee, maar we spelen ook al haast 30 jaar mee hoor. Dus dan op een gegeven moment weten ze die wel te vinden. Dus ja. Is het nog steeds leuk? Altijd. Altijd leuk, ja. Hoe hoort het de energie erin? Hoe horen wij de energie erin? Nou ja, de bibliotheek is vol met boeken van rock'n'roll bands en duo's die op een gegeven moment dachten, nou ja, het zal wel. Ja, nee, maar Dat idee had ik net bij hem. Nee, maar wij hadden allebei hebben gewoon een soort willen in het spelen. We willen graag spelen. En we spelen echt leuke dingen. Dingen die we zelf leuk vinden. En we kunnen goed met elkaar vinden. We zitten een soort uren bij elkaar in de auto. Maar we hebben echt ons eigen leven. Dus ja. Alleenig in een kamer, alleenig met mijn lofgitaar. Helden galm je in een romte, rot je bij mij.